Het is natuurlijk een hele trieste dag dat je nu moet melden dat die droom veranderd is in een nachtmerrie. Tredje hier in de werk om de stoomtrein te realiseren. Na tal van tjinslagen had de stichting nou de stekker eruit lutsen. Er zijn problemen met het spoor, de locomotief en mooie wagons die het voor extra kosten zwaargen. Mooi noor is er 5 miljoen investeren door verschillende partijen. De provincie betalen 1,8 miljoen euro mooi om het prestigieuze project. En dit weer een geweldig project. Nou, en soms slaagt het, maar soms zit het ook heel bots in. En dat vind ik vooral schande voor die mensen die er jarenlang energie in stutsen hebben. Tal van vrijwilligers die al klaar om te helpen. Al jaren ondergang als vrijwilliger. Voor mij dan vanwege de opleiding voor machinist. Je bent een haast machinist, hè? Ik weer een heel eind. Ik hoor alleen nog maar examen te doen. Het stoomtreinproject zo'n toeristische loeker matten. En dat wie de reden voor de gemeente Zuidwest-Friesland om 4 ton mooi te betalen. Ze reageren schriftelijk. Het college van burgemeester en wethouders van de gemeente Zuidwest-Friesland betreurt dat de stichting deze stap heeft moeten zetten, maar heeft begrip voor de beslissing van het bestuur van de stichting. De provincie en de gemeente Zuidwest-Friesland hebben de komst van de trein altijd toegejuicht en waar mogelijk ondersteund. De trein zou een flinke stimulering van het toerisme in het zuidwesten van Friesland betekenen. En ik tal van ondernemers vinden het schande. Ze hier hopen mooi profiteren te kunnen van het succes van de stoomtrein. Die kost Wiepke Wierda van Starum. Hij organiseert het Roemveerten. Nou, dat is wel heel spittig, want als de avond ik dan een beetje besust en de avond het de sluis en het de gewone trein, de veertjeest. Dus het is qua transport, is de avond die wel heel erg zoals ja, kom er maar bij. En dat ken je ook wel. We hebben wel verlet van mensen simmers. Wielst het spoor bij Starum doel is wacht het, zit Wierda voor eerst nog in een lege boot.